Nou ben je net terug hier in Dokkum, voor mij moet je kapot zijn. Ja, tuurlijk. Alles gegeven, hè? Voor een mooie race. Ja. Jullie hebben er 1 uur en 40 minuten ongeveer over gedaan. Dat is een goede tijd voor jullie, begrijp ik? Hele goede tijd, ja. We zijn een beginnende club, tweede wedstrijd. Dus helemaal geweldig. Waarom ben je dit aan het doen? Ja, om hun. Gezellig, met elkaar. Ja. Dat is echt gezelligheidssport dit. Gezelligheid en buiten. Heerlijk. Ik was stuur, maar het was een zware race, want het waaide erg hard. Natuurlijk hadden we wel een deel met de wind mee, dus dat is gunstig gedaan. Maar mee of de heenweg? De heenweg of terugweg? Op de terugweg hadden we hem tegen, dus op de heenweg hadden we hem mee. Dus het laatste stuk was echt pittig vanwege de harde wind. Wat moet je hiervoor hebben om dit te kunnen? Karakter, ja. Puur karakter. 3, 2, 1, go! En nu zijn ze weg. Kijk of die riemen tegelijk het water bereiken. Aan deze kant gaat het nu goed. Aan de kant van de supermarkt, jawel, jawel. Achter de boot, daar ziet u het meeblind meegaan. Het elastiek is nog niet op spanning, maar de riemen zijn al geknapt. We hebben een stukje anders dan normaal waar we in zitten. Deze riemen zijn heel elastisch. Het zijn echt net een stel bamboestokken. Dus je trekt ze helemaal scheef, dat zijn we niet gewend. Ja. Het is echt horsje. Het is echt horsje. Vergelijk je dus ergens maar. Hoe viel dit? De klimmen van de Mount Everest ongeveer. Zo krijgt iedereen ook 2